Henk Jan, fijn dat we bij jou lang mogen komen hier in Utrecht, in jouw prachtige winkel het Nieuwe Oost. Kan jij iets over jezelf vertellen en over het concept? Ja, mijn naam is dus Henk Jan Borst. Ik ben 54 jaar en met dit concept wat meer tussen retail en studio in zit, zijn wij in oktober vorig jaar begonnen. En wij merkten in die aanloopperiode al dat mensen veel meer behoefte hebben aan meer advies dan aan een losse verkoop. En dat is wat we hier ook in onze plannen al hadden genoteerd, maar dat ook echt wel werkt. Dus wij geven van kleuradvies tot niet echt verbouwen, maar wel inrichten. En iedereen is uiteraard hier van harte welkom om een stoel of een tafel of een bank te kopen, maar we merken wel dat mensen vaak meer willen. En dat heeft denk ik ook te maken dat wij vrij compact zijn als winkel met 130 vierkante meter. En dat het mede daarom ook wel heel erg persoonlijk is in dat wat we doen. Dat bedoel je met wat mensen dat willen. Dus die klanten willen gewoon, wat willen ze dan? In een gesprek kom je er al vrij snel achter dat het niet om die bank gaat, maar dat ze ook graag een kleur op de muur willen of toch twijfelen of ze wel een bank willen. Ja, gewoon meer een dat het verder rijdt dan dat ene product waar ze eigenlijk naar op zoek zijn of die ene lamp. Vaak willen mensen dan een licht plan of... Ja, het is eigenlijk vaak een kwestie van doorvragen. En hoe werkt zoiets bij jullie? Ga je naar de klanten toe? Komen ze hier? Hoe kom je in contact? Ze komen hier. Ik doe verder weinig aan marketing behalve dit pand en de mond-op-mond reclame die er ook zeker is. En het is een collega. Ja, leuk. Mond-op-mond reclame? Ja, dat gaat goed. En je raakt natuurlijk in gesprek hier, omdat je vrij compact bent en klein. Dit is niet een hele drukke fysieke winkel. En het is zo druk dat je in de stad zit, als je niet op een woonboulevard... Nee, dit is tegen het centrum van Utrecht aan, maar het is eigenlijk gewoon de rand. Dit is een ontzettende buurt. Een ontzettende buurt in een positieve zin. Je vindt hier nog veel speciaal winkels, zoals de slager, een aantal bakkers, de delicatessenzaken. En mensen maken daar ook echt gebruik van. In die coronatijden ook stonden daar echt rijen voor bezoek voor de winkel. Staan mensen er echt voor over? Ja, mensen hebben dat er echt voor over. Dus mensen zijn ook heel erg gecharmeerd en vinden het belangrijk dat dit soort zaken nog bestaan. En maken daar ook gebruik van. Zijn er heel veel woonwinkels in Nederland, hè? Veel woonboulevards. Het gaat ook goed in de woonbranche. Ja. Gelukkig met prijzen in deze tijd. Maar wat maakt jullie nou zo bijzonder? Waarin onderscheiden jullie echt van wat anderen doen? Ja, dat vind ik altijd een hele moeilijke vraag. Wij zitten in een vrij kleine niche. Zowel mijn collega als ik proberen altijd te achterhalen wat het mooiste of het beste bij die klant past. Dus bij ons zou je niet heel snel een neutraal interieur zien, maar net even wat spannend maken. En waar zit dan de niche in? Ik denk in het aanbod wat wij doen. De merken die ik vertegenwoordig. Ja? En in die zin ben je denk ik niet, zijn wij niet uniek, want merken zijn merken. Mm-hmm. Maar wel in de combinatie van die merken. Dus wij kunnen van een wat minder duur merk naar een heel duur merk gaan. Dus die combinatie van dingen binnen een totaalplaatje. Maakt het misschien wel bijzonder. Wat ik ook zag, was wel bijzonder. Hè? Je poseert jezelf ook niet zozeer. Hè? Aan de andere kant positioneer je daar wel heel mooi mee. Je bent zelfs een beetje mythisch hier en daar. Hè? Dat je echt, kan je daar eens iets over vertellen? Zeg maar, jullie pushen niet echt. Hè? Jullie zijn echt gewoon kritische. Ja, ik vind ook echt dat het vanuit die mensen zelf moet komen. Dat wij zijn meer in het dienende kant van... De klant, dan de pushende klant. Ja. Want natuurlijk willen wij ons onderscheiden door prikkelende teksten bijvoorbeeld te schrijven. Of juist die plaatjes op de site. En je moet echt over nadenken over je tekst op de site. Ja. Hè? Ja. Je moet zoals tegen die dan wezen, schrijven twee kanten. Oké. Okay. Ja. Oh, ja. Ja, dat klopt denk ik wel. Ja. Daarmee zoek je ook denk ik een andere klant. Of je spreekt ook een andere klant aan. Ja, en een soort slogan op onze kaartje staat komt binnen. En we krijgen natuurlijk heel veel kritiek op. Zo van ja, maar het klopt niet. Want de gebiedende wijze meervoud is kom binnen zonder D. En dat wordt echt zo'n discussie ding. En dat vind ik heel leuk. Ik heb een enigszins talige achtergrond. Ik heb algemene letteren gestudeerd.
Dus ik ben uiteindelijk gewoon in dit vak gerold. Wel al lang geleden, maar mijn achtergrond is anders. En ik vind het heel leuk om met taal te spelen. Je raakt met dat soort dingen ook in gesprek met klanten, zonder dat je gelijk een verkoopgesprek hebt. Maar juist dat soort dingen blijven naar mijn idee hangen bij die... Bij nou, bij mij hoor, ik pak dat het kaartje. Bij mij dacht ik direct van, dit komt bij me binnen. Hiermee bedoelen ze, wat je hier ervaart, komt bij je binnen. Dat raakt je. Ja, maar mensen zien het dus ook als een taalfout. En dan moet je weer teruggrijpen en dat gaan uitleggen. Dat het wel klopt en dat is wel leuk. Taal heeft altijd meerdere facetten natuurlijk. Houden jullie iets bij van klanten, zeg maar? Behalve dat je natuurlijk weet in een gesprek, als je iets zegt... Een klantenbestand. Een klantenbestand, zo. Ja, dat is opbouwend in ons geval. En wat ik echt heel erg leuk vind om te merken, is dat, dat wij een aantal klanten hebben van wij zijn oud-werknemers van Strand West. Dat was een grote zaak op de Oude Gracht. En dat is vorig jaar failliet gegaan. En toen zijn we met een paar collega's gaan kijken of wij zelf iets konden gaan opzetten. En dat is dit geworden. En je merkt dat een aantal klanten echt hebben gewacht op ons. En vertrouwen hadden dat wij wel weer iets zouden doen. Dus het is in die zin ook zeker persoonlijk. Want je kan ook naar een ander gaan. Naar een concurrent. Hebben jullie dan ook een merkenpalet gedeeltelijk meegenomen? Of zijn jullie ook nog wel andere dingen gaan doen? Voor een groot deel het merkenpalet. Want ik heb dat 20 jaar daar gedaan. Dus ik had... Ook wel ik was daar de manager. En ik had daardoor ook wel de contacten met die merken. Wat ik wel leuk vond en interessant vind, bij heel veel bedrijven zie je dat ze eigenlijk alleen vanuit de showroom of vanuit de toonzaal, zeg maar, foto's tonen. Maar jullie hebben ook heel veel voorbeelden van volgens mij wat bij klanten gebeurt. Ja. Kan je daar waarom je dat doet? Ik vond dat wel interessant. Dat is met name mijn collega, die doet wat grotere klussen. En die. En ik merk dat onze klanten vinden het ook echt leuk als je daarna foto's komt maken om te registreren hoe het is geworden. Oh, het is geanonimiseerd, hè? Ja. Maar je ziet het wel, het voelt heel echt aan. Ja, interessant. Ja, we maken ook wel plaatjes hier. Ja, oké, een mooie mix. Dat lijkt op, ja. Ja, ik probeer zelf ook, ik bezorg nog steeds zelf, in veel gevallen, dat probeer ik ook even vast te leggen. Dan vraag dat is dan om een persoonlijke touch aan te geven? Ja, en ik vind het ook heel leuk. En, je hebt je best gedaan om dat mooie plaatje te maken. Dus dat is het ook leuk om het resultaat te zien. Ja, het verbaast mij. Ik ben al wat ouder, dus ik heb ook vaker interieur gekocht. Maar je wordt zelden nog eigenlijk gebeld of na jaren van hoe gaat het nou? Of als je zelf het initiatief neemt, hoe denk jij daarover? Zou dat in de branche beter kunnen? Hoe gaan jullie ermee om? Dat is een hele interessante. Ik heb dat in het verleden heb ik dat wel eens geprobeerd, maar op het moment dat je dat gaat doen, beginnen mensen weer te klagen over een dingetje. Ja, okay. Dus ik vond het altijd heel moeilijk. Aan de ene kant vond ik het heel leuk, maar dan zegt ze, ja, maar toch die stof en dit en dat. Dus voor je het weet, kom je in zo'n service module terecht. En het leuke is wel, als je fysiek op een goede plek zit, hoop je dat mensen terug blijven komen. En dat is wat in het verleden in ieder geval wel gebeurde, dat mensen na 15 jaar toch die bank willen vervangen, of een tafel, of een nieuw kleuradvies. En die klanten heb ik nu ook weer, die ik uit het verleden ken en mij weten te vinden. Dus in die zin kan het ook bijna omgedraaid worden als je maar goed zichtbaar bent. Dus in het begin, de klanten worden steeds specifieker en ze hebben meer eisen of meer wensen. Of komen ze bij jou ook met een moodboard aan, of hoe werkt dat? Merk je dat verschil in de loop der tijd? Wordt natuurlijk ontzettend gepinterest. Ja. Mensen. Dus er is natuurlijk heel veel aandacht voor interieur. Ja. Dus ook, er zijn heel veel tv-programma's, Instagram, plaatjes van Pinterest. Je kan van alles volgen en doen. En ik vind het aan ons ook de schone taak om mensen weer net daaromheen eerst te analyseren wat die klant nou zo echt serieus wil. Wil die dat volgen of wil die daar een andere invulling aan geven? Ja, dat is een leuk wat je nu zegt, ook zo'n filosofische tekst op de homepage, hè? Dus je waarschijnlijk iets tegenkomt wat je nog niet hebt. Ja, maar dat is. Ja, ik ben hem nu ook even kwijt. Ja. Dat vind ik juist wel interessant. Ja. Want, iedere keer die twist. Ja, want iedereen is natuurlijk bezig met interieur, met spullen. Net zo goed als iedereen bezig is met kleding. Alleen doet iedereen dat op zijn eigen manier. En ik vind het leuk om daarbij te kunnen helpen. Ga je ook al met de klanten nu zover dat je in technologie, zeg maar, echt hulp zoekt met 3D-animaties of zeg je nou... Nee, daar zijn we nog niet zo goed in. Maar volgens mij is het ook niet echt... Ja, het kan. Maar het hoeft ook niet per se, toch? Wij maken uiteraard wel plattegronden. Ja. Voor de maatvoering en
dingen van de producten. En dat helpt wel, maar veel consumenten kunnen plattegronden toch niet zo heel goed lezen. Het is voor hen vaak veel abstracter dan dat het voor ons is. En daar zou 3D natuurlijk wel een hele goede aanvulling op kunnen zijn. Maar is dat nog, is dat een grote investering of is dat zeg maar lastig? Ik ben 54, ik vind het gewoon moeilijk. Dat is wel eerlijk. Ja, ik dacht dat je bedoelde, wat wij wel steeds meer komen, dat is de domotica. Ja? We hebben natuurlijk een paar keer lichtplannen, dus ja. Alleen dat maakt wel dat je verder moet verdiepen in de techniek daarvan. Dat is de andere kant inderdaad. Ja, en dat is niet een eenmalig iets, dat is iets waar de consument plezier van moet ondervinden. Mm-hmm. Lange tijd. Of wat voor jullie een belangrijk totale plaatje zei je, het studio? Ja. Gewoon meer een totaal plaatje dan alleen bank? Ja, nee, van harte welkom, ja, dat uiteraard gebeurt dat. Maar het is meer dat er vaak, laat het dan een bank plus zijn, dat er inderdaad nog een behangetje achter gezet wordt, of toch dat kleed ervoor. En dat het een opmaat kan zijn voor een totaalinrichting, wat dan gefaseerd bijvoorbeeld wordt gedaan. Je ziet natuurlijk dat die klantreis, die wordt steeds langer en complexer. Hè? Mensen gaan zich all over veel eerder oriënteren. Die komen naar de winkel met een eigen mening. Nou, dat is dan jullie, hè, hoe mes dat en hoe vaardig ben je daarin. Maar merk je daar ook dat het lastiger wordt voor jullie om dan zeg maar, met die mensen naar een concept toe te brengen? Nee, die angst is er altijd, dat het internet een geduchte concurrent is. Maar ik denk dat dat persoonlijke en dat bij de hand nemen van die klant je ontzorgt. Mm-hmm. En dat vinden mensen fijn. Ik stop er tijd in. En dat wordt toch wel vaak gewaardeerd. Doe je veel aan reclame? Je zou heel veel mond-om-mond reclame. Dat is een heel weinig reclame. Ja. En ik vond het zelf ook een beetje lastig vanaf half maart om heel erg te schreeuwen dat we hier redelijk recent zijn neergestreken. Want ik zat ook niet heel erg te wachten op heel veel klanten in de winkel, fysiek. Dat vond ik niet prettig. En nu merk ik dat we net weer op zo'n keerpunt zitten. Als dit zo aanhoudt, mag er wel weer iemand bij, zeg maar. En jij hebt een team zeg maar, samengesteld, hè? Je bent met z'n vieren, geloof ik, zei je? Ja, we zijn met z'n vieren hierin begonnen. En op dit moment zitten we vast, zijn we met z'n drieën. En de vierde werkt er van jullie vullen daar aan in vaardigheden, zeker. Type klanten. Ja, van de administratie tot de interieurarchitect. Ja, mooi. Wat zijn voor jou nou inspirerende woonwinkels of andere bedrijven? Heb je daar voorbeelden voor jezelf? Zo kijk ik niet. Ja, ik weet niet zeker of ik kijk, maar er zijn veel in het segment waarin ik zelf ook opereer, zijn er gewoon een aantal echt mooie winkels waarvan zelfs een Mister-design in Den Bosch vind ik echt een prachtige zaak. Ja. Ik vind het heel stoer wat er is neergezet. Mooi. En ik vind het een heel interessant concept dat je vanuit die, wat eigenlijk Vlinders ook doet, dat je vanuit die online toch weer dat fysieke gaat opzoeken. Ja. Omdat je die Ik denk ook dat zij dat persoonlijke contact doen. Bij Mister-design weet ik het zeker. Nou, vind ik toevallig ook, want Geert Janssen, maar die is daar heel open in. En die maakt nu juist in corona, moest hij ook heel veel tijd gebruiken van chatgesprekken. Gewoon online gesprekken, zeg maar, al starten. Ja, en het is nooit één ding. En ik wil geen concurrentie van die internetbedrijven, want dat ga ik niet winnen. Nee. Want ik heb geen investeerder. Kleine lening van mijn moeder en mijn broer. Ja. Dus, en dat is ook niet, denk ik, waar de kracht moet liggen in dit geval. Oh ja, en Mobilia blijft natuurlijk een prachtige winkel in Amsterdam. Ja, en de Frozen Fountain, idem. Utrechtstraat. Ja. Wat vind je van de nieuwe komers zoals Make.com en Bolia zijn ook van die mooie? Ja, Bolia uiteraard. Vest op een zekere manier. Make.com is echt een online aanbieder die. Mijn klanten die bestellen nog wel eens wat op, maar die annuleren het ook weer graag vanwege levertijden. Okay. En in een totaal verhaal gebeurt het natuurlijk nog wel. De bureautjes voor de kinderkamers, dat soort dingen. Dus dat is binnen één budget, kan je toch een heel plan daarin maken. Maar ik doe verder niks met Make.com. Hoe denk jij dat de woonbranche verder ontwikkelt? Gaat het alle kanten op? Of gaan we nog meer specialisatie? Ik denk nog meer kleine winkels, hoe zie je het? Ja, ik denk dat je van die kleine compacte winkels krijgt. Naast die hele grote. Mm-hmm. En die tussenlaag is denk ik lastig. Saaie winkels in woonboulevards, die hebben het lastig. Nee, maar die zijn vaak weer dusdanig groot dat die het ook nog kunnen. Want daar ga je inderdaad heen voor een inrichting. Ja.
En, dat, en hier loop je langs en je denkt, oh ja, ik wilde nog iets. En je raakt in gesprek en ik maak een afspraak. Dat is gewoon een andere manier van werken. Heb jij ook nog persoonlijk, zeg maar, voorbeelden die je meeneemt in een vorm, zeg maar, vanuit klantenrelatie met bedrijven? Zeg maar, in de extra service of de dingen die ze doen? Zeker, ik probeer heel nauw met de merken te werken waar ik de dealer van ben. Dus in Nederland heb je aardig wat showrooms. Ik heb veel Nederlandse merken, als Gelderland, waar we op zitten. Of een Harvink, of dat soort merken. Maar ook de Deense merken, daar kan ik ook wel eens iets van lenen. Voor even op zicht bij de klant, of even dit, of even dat. Dus dat je hele korte lijnen... Dat is de relatie met de leverancier. Maar ja. Ik bedoel ook nog de klantrelatie. Denk je dat daar ook nog dingen in gaan gebeuren, dat nog hechter worden? Iedereen heeft het over verbinden. Ja, dat klinkt zo mooi, maar... Hoe ga je dan verbinden? Nou ja, en wat je... ja, een goede vraag. Ik denk door je, nogmaals, door je zichtbaarheid in die stad... hoop je dat mensen steeds... Je moet een interessant aanbod hebben... waardoor er een reden is om hier weer even naar binnen te gaan. En ik merk hier in deze wijk... dat mensen loyaal zijn aan de middenstand. Dus die hele retail hier, dat gaat ze aan het hart. Ze willen graag dat het blijft bestaan. Nou, ik merk het ook. In de site, als wat je doet, je zei het ook. Je pushen vooral niet. Je teast in feite. Je daagt mensen uit. Ik word nieuwsgierig. Ja. Ik wil naar die winkel. Zeg maar. Ja, oh, ik had nog nooit aan groen gedacht. Ja, dat is wel inderdaad. Ja, dat is wel een mooi concept, zeg maar. Ik denk ook nog dat het heel natureel voelt. Dat mensen dat prettig vinden. En dat je dan ook niet het pusherige hebt, zeg maar. Want jij, reclame doe je niet veel aan, hè? Nee. Hoe belangrijk is social dan voor je? Nou, we zitten uiteraard op Instagram. Schermen. Dat is denk ik wel belangrijk, want je ziet dat groeit in de likes. En als inspiratie delen, dat is niet echt adverteren. Nou ja, het is toch echt mond-op-mond reclame. Ja. Of dat mensen zeggen, joh, zit je hier, wat leuk. En stuur weer vrienden door. En dat werkt, we merken dat nu al in die 8 maanden ongeveer dat we hier zitten. Heb jij nog voor het thema van vandaag, waar wij het over hebben, nog tips voor mensen als het om klantrelatie gaat? Om je klanten kennen, zeg maar. Hoe kom je erachter of wat doe je? Hoe maak je die match? Ja, ik vind het interessant wat je eerder zegt, dat je toch een soort tevredenheidstelefoontje of een mailtje pleegt. Ik ben er eigenlijk altijd wel een voorstander van geweest. Of ik wil eigenlijk altijd zien hoe het is, maar op dit moment is dat ook steeds zo. Dus daar ligt het niet in. Maar dat je dus na een aantal maanden gewoon weer eens nabelt. Of dat je dat zo persoonlijk mogelijk houdt. Dat is denk ik wel goed. Je moet ze blijven binden. En dat doe je. Dat zou op die manier kunnen zijn. Maar ook zeker om hier iedere keer weer een andere bank en een andere setting van te maken. Daar bind je mensen ook serieus mee. Met wie je bent. Henk Jan, we zijn er alweer doorheen. Mag ik je heel erg bedanken voor dit leuke spontane gesprek. En heel veel succes wensen. Voor jullie prachtige familie hier in Utrecht. Dank je. Dankjewel.